Hey, welkom terug bij Karin's Papercraft. Welcome back. Thank you very much for watching. Wat leuk dat je weer kijkt. Dankjewel. Nou, als je naar mijn kanaal kijkt, dan heb je deze kaart al eerder gezien. If you watch my channel, you've seen this card before. It's a long and narrow card. Een lange, smalle kaart. Daar hebben we natuurlijk geen kant-en-klare enveloppen bij. We have no Stampin Up envelopes for this. So, I make my own envelopes. Dus ik maak mijn eigen enveloppen. En daar gaat het filmpje van vandaag over. And that's what today's video is about. How you can make a long, narrow envelope. Ik gebruik daarvoor designpapier dat ik over heb. I used designer series paper for this, which I have left. Any crafter will recognize this problem. Iemand die knutselt, die herkent het probleem. Je houdt altijd wel wat papier over, maar je kunt er wel mooie enveloppen van maken. You always have some paper left, but you can make beautiful envelopes with it. Nou, I need my paper trimmer. Ik gebruik de papiersnijmachine daarvoor. En als je papier een richting heeft, if your paper has a direction, I'm going to show you how to put it in the trimmer. Dan laat ik zien hoe je dat in je papiermachines doet, zodat je dus deze richting krijgt. Zodat voor welke kant je hem ook bekijkt, whichever side you look at your envelope, your balloons are facing the right way up. Dat je ballonnen de juiste kant uitwijzen. Nou, daarvoor leg je hem zo in de trimmer. Dus wat de onderkant van het patroon is, leg je rechts. What is the bottom of your pattern, you put on the right. And I'm going to take out the arm. Ik ga even die arm eruit halen, want ik moet een grote snede maken. I need to make a large cut. So, you put your paper in like this, towards the right, and the first cut I'm going to make at 9 3/4 inches. Ik ga de eerste snede maken op 9 3/4 inch. Dan, de tweede snede maak je op 11 1/4. The second cut is at 11 1/4 inches. Ik kan nu die arm er even in klappen. I can put the arm back and I'm trying to see if I'm still. Oh, I think I was out of. I don't think I was in camera with those measurements, but they're on my blog. Ik denk dat ik niet de maten niet zichtbaar had in beeld, maar goed, de maten staan op mijn blog. Nou, dan met de korte kant boven, so with the short side top, first you make a score line at 3/4. Je maakt een rillijn op 3/4 van boven naar beneden, all the way down. And the second one is at 4.5. En de tweede is op 4.5 inch, ook van boven naar beneden. Again, all the way down. Right. Now we're going to turn your paper, and you need your 3/4 inch side top. Je keert het papier en die 3/4 inch die moet boven zitten. Hier is die vouwlijn. Dan ga je weer een rillijn maken op 3/4 inch. En je gaat snijden op 3/4 inch. You're going to cut and score at 3/4 inches. And you're going to cut as far as this score line. And if it's not easy to see, I have a tip for you. If you fold it, als je hem eventjes vouwt, is hij zichtbaarder. It is better visible when you fold it. So, putting it back in. And the 3/4 inch score line is top. Die 3/4 inch rillijn die is omhoog. Nou, ik leg hem op 3/4. Put it at 3/4 inches. And I'm going to cut up as far as that score line and score down to that score line. So, I'll just put my thumb roughly where it is. Now, you see my blade coming up. And I score up to there. Now I move my paper ever so slightly to the left, echt een fractie naar links. En dan rill ik ook weer tot aan die lijn. And I score down to that line. Okay, so you see, I've
scored and cut. Tot aan die lijn. Dan draai je papier om, you flip your paper. And now I'm aligning my paper with the grey edge there. Ik leg nu mijn papier tegen die grijze rand aan. En op deze lijn ga ik weer snijden. And again I'm going to cut as far as the score line. And again I'm moving my paper ever so slightly to the left. Beweeg mijn papier weer een heel klein beetje naar links. Wacht even, zo. Ja. En ik ga weer een rilijn maken. And again I make a score line down to that score line. So down to the second line, de tweede lijn. En want hier zit er ook in, because there's another score line up there. By doing this flap is now just a bit smaller. Dus door dat een beetje te verschuiven is deze flap ietsje kleiner. Waardoor hij heel mooi binnen de envelop valt. That makes a beautiful fit inside the envelope. For that same reason I'm going to trim off a bit. And shorten these ones. I'm going to trim off a bit from this edge as well. Ik kan een heel klein stukje van dit randje afsnijden ook. Om dezelfde reden. For the same reason. I don't know if I said that before. And if your groove is there, I just move it to the right a bit. Leg hem een beetje naar rechts. Oops, I forgot to check my battery before I started filming, so I'm not sure if this last bit was on, but you see, I've cut off really the tiniest bit. Mijn batterij was leeg, ik heb even gewisseld. En je ziet, ik heb er een heel klein stukje afgesneden. Goed, dan kan de trimmer weg. En je gaat dan vouwen en knippen. You're going to fold and cut. Now, these bits, where you have this 3/4 inch score line, that is the glue flap. So here you're going to wedge. Die ga je dan schuin inknippen. En hier ook, zo, kijk. Dit wordt de flap van de kant, best zo. Dit wordt de flap waarmee je de envelop dicht doet. This is going to the flap to close the envelope. So here you're going to make a smaller wedge. Dan maak je een wat a shallow wedge. Shallow is the word, Karin, that you want. Dus je knipt niet zo heel diep schuin in. Kijk. Nu hoef je alleen nog maar tear and tape erop te doen. Put some tear and tape on. Now you can use liquid glue. Je kan het ook met vloeibare lijm doen. Je kunt het ook doen met Stampin Seal. Maar ik heb gemerkt dat als ik zo'n lang stuk die seal moet trekken, dat ik hartstikke scheef ga. I've noticed that when I use my seal on a long stretch, I tend to go all over the place. So I prefer the tear and tape. It gives me more control. Ik heb meer controle om hem recht te krijgen. Zie je, dat is makkelijker zo. Hier doe ik er ook wat op. Dat is dan de binnenkant van de flap. This is the inside of my flap. Of course, I'm not adhering it now. Die ga ik nu niet vastplakken. Maar dan heb ik er straks al wat plak op zitten als ik mijn kaart ga versturen. I will have glue already when I want to send my card. Okay, so you push down on the backing. And because it's such a long stretch, I'm not removing all of it at the same time. En omdat het zo'n lang stuk is, ga ik dan niet alles meteen helemaal afhalen. Bovenste en het onderste stuk doe ik even. Top and the bottom part. And here I can fold it over. Die kan eraf. Kijk, dan kan ik hem zo dicht houden. En ik kan hem er mooi overheen vouwen. Fold it over. And now I can remove the backing. And you have a very pretty envelope. En je hebt een heel mooie envelop. Het enige wat nog hoeft te gebeuren is er een adresstickertje op. Put an address sticker on. And you're good to go. Nou, dankjewel voor het kijken. Thank you very much for watching.
And see you next time. En tot volgende keer. Dag!